Welkom terug in YouTube bij Harry de Ferryman. Ik ben Harry en vandaag gaan we eens kijken of we een vraag kunnen beantwoorden van Tijn. Tijn die stuurde mij een berichtje dat de slakker heel slecht afgaat als je twee kokertjes aan elkaar last. Dus met een hoeklast dan. Krijg je de slakker slecht uit. Hij gebruikt een rietiel-elektrode die te verlassen is tussen de, moet je even kijken, tussen de 60 en 100 ampère. En hij last op 90 ampère. Het is van het merk Telwin. Nou, die heb ik niet, dus daar vergelijk kan ik niet maken. Ik heb wel een 60-13. Dus, en die is te verlassen, dat is de Omnia. En die is te verlassen tussen de 70 en 90 ampère. Ik ga beginnen. Gewoon een vlak plaatje van 3 mm. En dan ga ik gewoon eens rechte lasjes opleggen. Eens kijken met welk amperage de slakker het makkelijkste afkomt. Ik ga gewoon een keer lassen op 60, dat is het laagste wat je verlast mag worden. En dan zeg ik er goed 60, nee op 70. 70 ampère is het laagste wat je op verlast mag worden. Dan leg ik een rupsje neer, eentje op 80 en eentje op 90. En dan ga ik eens kijken, gewoon op een recht plaatje, wanneer de slak het makkelijkste lost. Dan gaan we eens gauw doen. Ik zet mijn lashelm op, trek mijn handschoenen aan en ik ga snel beginnen. Alle drie gelast. Je hebt kunnen zien, bij de middelste vond ik dat de slakker het makkelijkste afging. Nou, dan zaten we er tussenin met de spanning zo, of met de amperage. Zaten we op de helft. Dat was van de 70 tot de 90. Nou, deze is gelast op 80. Normaal las ik een 2,5 mm. Een Omnia. Beetje, 75, 80 ligt er aan waar ik las. De amperage las ik hem. Ik heb bij alle drie wel de vlamboog gewoon gehouden zoals hij hoort te zijn. Jij zei dat je misschien de vlamboog te groot hield. Nou, ik ga eens proberen met een iets grotere vlamboog. En eens kijken wat er dan gebeurt. Gewoon nog steeds op een recht plaatje. Dan gaan we nu eens proberen. Pak ik de achterkant. Tussen iedere las door koel ik hem af. Dus dat is wel eerlijk, want anders komt er zoveel warmte in het plaatje te zitten. Dus ik las één keer, koel ik hem af. Ik ga de andere kant proberen met een grotere vlamboog. Eens kijken wat er dan gebeurt.
Ik ben begonnen tot halverwege met een grote vlam, een lange vlamboog te lassen. Dat was voor mij helemaal niet fijn. En een halverwege heb ik hem weer klein gemaakt. De eerste hier op 70 ampère, toen ik hem afkoelde, sprong de slak er helemaal af. Van heel de las. Alleen, je kunt slecht zien, het eerste stuk met die lange vlamboog. Veel meer spetters, heel ander geluid als je last. En dan maak je hem weer korter en dan denk je van ja, zo zit hij goed. En dan heb je ook minder spetters. De tweede, 80 ampère. Gelast tot halverwege met lange vlamboog. En dan weer de normale. Die koelde ik af. De sprong waar de vlamboog kort was, sprong de slak eraf. En waar ik de vlamboog langer aan gehouden, bleef de slak zitten en er een hoop spatters er rondomheen. Hetzelfde geldt voor de 90 ampère. Kijk, hier zit de slak nog op. De rest is eraf, die was te warm nou, die 90 ampère. Dan zou ik zo'n plaatje niet meer lassen. Maar die slak is er ook op blijven zitten met afkoelen. Ik zal eens kijken of ik hem eraf kan slaan. Nou heb ik hem opgeschoond. Je kunt zien dat er in het begin, waar ik die vlamboog langer heb gehouden, meer spetters zitten dan waar ik hem kort heb gehouden. Waar ik kort heb gehouden, gaat de slak ook langer, makkelijker af. En ik heb met deze heb ik zelfs randkarteling, dat je hem zeg maar de zijkantjes een beetje weggegutst heeft. En ik maak de vlamboog korter en het is ineens weg. Terwijl ik wel geprobeerd heb om de loopsnelheid hetzelfde te houden. Hier heb ik ook de randen gekarteld zijn, zeg maar, dat je een beetje weggegutst heeft. En met kortere vlamboog heb ik dat niet. Het is zaak om een korte vlamboog te houden. Dan lassen ze gewoon beter, dan vloei je het beter aan. En heb je hem ook beter onder controle, want als je hem zo lang hebt, dan dat flubbert. En ja, dat ziet er niet fijn uit. Maar nu gaan we eens een binnenhoek lassen. Hier ging de slak redelijk makkelijk vanaf. Als je ze afkoelde, viel het waar de vlamboog kort was zo er vanaf. De vlamboog lang heb gehouden, ja, moest ik wel een keertje op slaan, maar kwam er ook nog vrij redelijk af. Een binnenhoek is altijd lastiger om de slak eraf te krijgen. We gaan hem eens proberen. Weer op 3 amperages. Dan zullen we eens kijken hoe het gaat. Ik zal ook beginnen met een lange vlamboog. En dan halverwege hem een stuk korter te maken.
Ik heb ze op alle drie de apparages weer gelast. Deze is op 70 ampère. Ben ik begonnen met een grote vlamboog. Kreeg ik hem niet aan het vloeien. Die vlamboog die zat overal heen. Maar je ziet wel, die last die lijkt helemaal nergens op. Toen ik de vlamboog korter maakte, toen werd het een goede las. De slak, ik er echt afstand te rammen. Deze moet ook wel harder opslaan, maar lang niet zo hard als deze. Deze ik echt op staan te rammen en toen met de stalbossel in de sluiptol. En toen kreeg ik hem goed schoon. Kijk, deze op 80 ampère is je wel meteen gaan vloeien. Goed. Maar daar heb ik weer. Ja, dat kun je heel slecht zien op beeld, denk ik. Dat je hier randkarteling heeft, dus dat je meer weggegutst heeft. En als je die vlamboog korter maakt, is dat ook meteen weg. Dan vloeit die gewoon beter aan. Dan heb je niet zo'n ongecontroleerd gebeuren. Dan kun je ook mooi zien in het smeltbad dat die slak weer aansluit, zeg maar. Dan heb je met een laser, zie je het overal heen bewegen. En je kunt ook zien dat hier meer spetters zitten als hier. Deze is mijn 90 ampère. Hetzelfde hier, meer spetters, ongecontroleerd. Nog meer randkarteling. Dus nog meer weggegutst hier van het moedermateriaal, dat is niet de bedoeling. En daar zie je ook weer helemaal over als je die vlamboog kort maakt. Dus, maar met een te laag amperage kreeg ik hem nog niet aan het vloeien. In alle drie de gevallen ging de slak er zeer slecht af. Met die vlamboog goed kort, ging de slak er makkelijker af. Ja, het was nou lastig omdat ja, het overging in elkaar. Deze kant is mijn korte vlamboog, die liggen, daar krijg je een rechte last erin. Klein beetje hol. En met die grote vlamboog is je veel holler. Maar ook gewoon ongecontroleerd. Je ziet hem alle kanten op zwabberen. En net als hier zag ik gewoon dat je niet naar elkaar heen vloeide. Ik kreeg het gewoon niet voor elkaar. Totdat ik de vlamboog korter ging maken. En toen vloeide niet mooi. In alle gevallen met de vlamboog lang. Je hebt het kunnen zien. Ik moest er echt flink op slaan. Ik had ze af kunnen koelen met water. Was het een stukje gemakkelijker gegaan. Heb ik bewust niet gedaan. Want als je gewoon bezig bent, doe je dat ook niet. Dan wacht je misschien 10 tellen en dan moet je eraf die slak. Dus met lange vlamboog. Met het laagste amperage deed je het gewoon niet, smelten die niet naar elkaar toe, kreeg je geen goed smeltbad voor elkaar. Ongeacht wat ik probeerde, die andere twee gevallen met lange vlamboog ging er wel. Als je het lasprofiel bekijkt, zit er niet veel verschil in, alleen hier veel meer spatters. Echt veel meer spatters. En randkarteling heb je. In ieder geval sneller dan mijn korte vlamboog. Je moet gewoon proberen, met lassen die elektroden moeten we achterover, dat je die slak naar achteren toe duwt. Dat is voornaam. En je moet gewoon proberen, hoe kort kan ik die vlamboog maken. Probeer hem gewoon maar eens, gewoon op, er zijn ook stukjes afval. Gewoon proberen van hoe kort kan ik hem maken. Duw hem er desnoods maar tegenaan. Kijk maar eens wat er gebeurt en wat de last dan doet. Ik hou hem er net niet tegenaan. Maar wel heel dichterbij. Er zit echt maar een fractie tussen. Want met die lange vlamboog had ik denk een vlamboog van, dat zal het zijn geweest, 5, 6 mm. En dan vind ik hem al ongecontroleerd. Dus dichter erbij en dan is hij veel gecontroleerder. Het heeft ook invloed op het amperage waar je erin drukt. Als je die vlamboog langer maakt of korter maakt. Dat heeft invloed erop. Hier wou ik het bij laten. Tijn, ik hoop dat je vraag hiermee beantwoord is. Het is geen kokerprofiel, maar ja, in principe maak je een binnenhoek, is een binnenhoek. Korte vlamboog, losse slak, iets handiger. Een binnenhoek lost hij toch altijd lastiger als een gewone vlakke plaat. Als je daar overheen lakt, dan komt hij er meestal het makkelijkste af. Binnenhoek gaat hij wel lastiger. Maar je krijgt minder spetters, minder rommel en minder kans op lasfouten als je de vlamboog lekker kort houdt.
Als je hem lang houdt, je ziet wel bij een hoge amperage, vloeit hij toch wel. Maar je krijgt randkarteling en de slak gaat er lastig af en je krijgt veel meer spatters. En het geluid is ook veel anders dan je hoort. Moet je maar eens proberen op een stuk afval, ga je er iets verder vanaf en dan weer dichter naartoe. Dat geluid verandert heel erg. Hier kun je er slecht horen omdat de afzuiging aanstaat. Maar dan moet je maar eens op letten op het geluid. Nou, voor de rest hoop ik dat iedereen het filmpje leuk vond. Als je het filmpje leuk vond, duimpje omhoog. Wil je meer filmpjes van mij zien, kun je eigenlijk ook abonneren op mijn kanaal. En als je dan het belletje aanklikt, word je op de hoogte gehouden iedere keer wanneer ik een nieuw filmpje upload. En ik sluit af zoals ik altijd afsluit. En dat is zoals wij hier in Brabant zeggen. Houdoe. Dus het is zaak om een korte vlamboog. Het is zaak om een korte vlamboog. Vlamboog te. Nou, ik heb ze. Ik heb ze alle drie gelast. Je hebt kunnen zien. Bij de middelste vond ik dat slak.